zijn nog bijna 20 jaar geen broedvogels meer actief in natuurgebied Het Zwin in de gemeente Sluis. Maar dit jaar wordt met financiële hulp van de EU het mooie natuurgebied hersteld. Wist u dat er al bijna 20 jaar lang geen broedvogels meer in het gebied waren? Nee, dat is voor mij onbekend. Dat is voor u onbekend? Ja. Dit jaar wordt met hulp van de EU de broedvogels weer teruggebracht naar het gebied. Vindt u dat goed of heeft u liever dat ze geld ergens anders naartoe? Nee, dat is goed. Dat is goed voor de natuur. Goed voor de natuur. Het natuurherstel wordt uitgevoerd met financiën van de EU. En hoe is dit zo tot stand gekomen? Wat is hun belang hierbij? Nou, het belang voor de EU, eigenlijk het belang voor Europa, is dat natuurgebieden bewaard blijven. Ja. En het Zwin is een van de mooiste natuurgebieden van Europa, misschien wel van de hele wereld. Dus ze hechten eraan dat ook dat gebied niet ten onder gaat aan woningbouw en andere industriële activiteiten. Dus zeggen ze, weet je wat, wij geven subsidie om gezamenlijk met Nederland en België dat stuk te herstellen. Juist. En wat is het uiteindelijke plan voor het Zwin? Het uiteindelijke plan is dat er ongeveer 200 hectare natuur bij komt. Ook dat het eb en vloed meer het land binnenkomt. En ook al zijn niet alle partijen daar gelukkig mee, de boeren zeggen ontpoldering willen we niet, komt er toch een heel groot natuurgebied bij, waardoor de vogels meer kans krijgen om te broeden, om hun voedsel te krijgen en om daar een natuurlijke leefomgeving te vinden. Juist.